Is het hier geen geweldig mooi feest dan? Sorry? Is het hier geen geweldig mooi feest? Prachtig. Maar waarom schreeuw je zo? Nou, ik denk, dan horen jullie mij tenminste. Nee, ja, ik verstand ik zo ook. Welkom bij Fijn Weekend van TV Limburg vanaf het Pinkpopterrein. Daar het heel erg geschreven. En daar denk ik, ga de neuzel. Het wordt weer een fantastische uitzending. Blijf kijken, voor mij de laatste keer bij Fijn Weekend. Oh, sorry, je wil nog wat ik zeggen. De groet aan mijn moeder. Ja. Leeft hij nog? Tuurlijk. Oh, nee, dan is het goed. Gelukkig. Ja, maar dan is, we moesten anders de groeten doen natuurlijk. Oh, sorry. Oh, sorry. Oh, ja. Nee, is goed. Ja, Fijn Weekend TV Limburg. Blijf kijken, hier is het goed. Ja, dat is heel mooi in Limburg, hè? Ja. We horen ervan, hè? Ja, Limburg is een mooi land. Kent ze plaatkallen? Hey, Vind je het ook kent ze leuk? plaatkallen? Ja, Wat dan, hè? Zeg, ja, een hamburger. Nee, dat is geen, dat is in platkallen zeggen. Kent ze ook platkallen? Ja, dat is een biertje. Een hamburger is een biertje. Nee, een pilsje zeggen we. Een pilsje. Een Oh, een pilsje is in En een Limburg. hamburger is geen hamburger, dat is een broodje. Ja, is wel een hamburger, hè? Dat heb je geleerd. En doe ik het zo platkallen. Sorry? Op zijn dialect gesproken. Ik kom uit de Randstad en Dat maakt dat ik zou het fijn vinden als mensen in Limburg ook gewoon een beetje... Ja, oh ja, wacht. Waarom hebben we andere Zika? Ja, laat hem los. Is Zika. Ja. Oh, nu is die weg. Hey, kijk het zie je. Allemaal groene, die groene, alles zie je. Maar we doen alles veilig, dus dan heb je geen Zika-virus. Dat heb ik geleerd. We zijn op Pink, maar ik zie niet, het kunst van de Bonafante, de wets wat ik met kunst. Hoppa. Eens kijken of we de kunstenmaker van Loet Tissen, of we dan, wat is dit nu weer? Moest je dat zien hier? Leg me dat een zoet, wat zuust toe, leg me dat een zoet. Aanstekers in, wat? Ja, beelden maar wat is zo het titel van dit kunststuk kunnen zijn? Is dat een kunststuk? Ik denk het wel, anders stond het hier niet. Een aansteker met een barkruk. Beeldenkast. Ja, maar zeggen ze een titel. Wat zou ze het titel? nemen? Aansteker met een barkruk. Ik denk dat ze niet helemaal de weg kwijt is. Ja, de titel van dit stuk is Doe beste weg, Queen. Ja. Vind je ook. Ja, oké. Maar vind ze nu kunst, moet dat op Pinkpop of wat op zien? Nee, echt niet. Ja, niet zo wie dit in ieder geval. Nee, dat is het net neer. Maar wacht, en hier staat wel een versterker. Dan komen we al korter bij in de buurt. Ja. Ja, sure. Ja, dat is leuk. Zit je van hier, van deze tentoonstelling? Soort van, ja. Ja, mevrouw, Ja, we zijn op zoek naar de titel van... Dat bedanken, want daarvoor gaat het nu. Daar hebben we allemaal Nee, titels. er staat Untitled. Untitled. Ja. Ja, dan is dat de titel. Zonder En- titel. en- En dan moest je zichzelf bij voorstellen wat ze erbij zuust. Wat ze erbij denkt, wat het is. Ja, maar ik weet niet of je mijn vorige uitzending hebt gezien op het TFAF. Ik kan me daar heel weinig bij voorstellen. Nee. Ik zie een kippengaas en een Ja. versterker en dat hield het bij mij op. Ja, maar eigenlijk moest ze naar het filmpje kijken. Ja. En dan ziet ze de kunstenaar aan het werk. Ja, maar dat hoor ik ook al Dat aan. is al af. Ja. Nee, maar dan ziet ze eigenlijk het ontstaansproces. Ja. De muziek erbij die er gemaakt heeft. En het eindresultaat. Oké. En dat is hier samen te zien. Dus dan kunnen ze eigenlijk van stap A naar Fijn. B naar C. Ja, nou ja. En die, Je weet wel wie nee, het en die was, kruik, wat is met die kruik? Want daar komen we net met Louis ook even een discussie over. Ja, ik hoorde het al zeggen van wat wordt de titel wat ze hebben gegeven? Ja, volgens mij we zijn ook een aansteker kwijt. Ik weet niet van boeken. Maar ik weet het niet van boete. Je zit in de conserveer en de conservator. Oh nee, je zit niet van hier, nee. Of wat? Nee, ja goed. Heren, leg eens heel even uit. Heel even uitleggen. Wat gebeurt hier allemaal? Met mijn grote broer. Ja? Mijn grote broer gaat trouwen. Hallo, Hij gaat trouwen. ik ga trouwen, ja. Maar wie?
Niet met haar. Nee, ik ga trouwen met Dit is haar. mijn vrijgezellenfeest. Ja, hier op Pinkpop. Hier op Pinkpop. Hebben zij dat geregeld? Anna? Dit zijn mijn mannen. Deze, Jouw mannen. mijn mannen. Ja. Mijn vrouw is er niet bij. Oh, wat heer- en 3 dagen. Jo, Ja. 125. Wat? Wie bent u? Hallo, wie bent u? Ik ben Sanne. Ja, Sanne, en wat is 125? Hij moet nog 125 kusjes verzamelen voor de Red Hot Chili Peppers. ik heb de opdracht gekregen, ik moet 200 kusjes hebben voor de pepper. Voor de pepper. En wie turft die dan? De mannen. En je hebt de blues. Met 5. We hebben gedoneerd met 5. En de 50 gelijk. Donatie. Hij moet er 125. Doet u al een kusje? Ja. Nee, ja, waar? Ja, komt eraan. Ik zeg, volgens mij is de Curry Up een helloper. Moesten zien wat hier voor een lang rie staat. Ik zal eens vragen of ze weten wat ze kunnen eten. Mag ik even wat vragen? Ja, Jullie staan in de rij voor de Curry Up. Weten jullie wat dat is? geen idee. Geen idee, maar het is een lange rij. Jullie zijn gewoon aangeschoven omdat iedereen... Het ruikt in ieder geval heel lekker. Ja. Maar we weten dus niet wat we... kwaliteit. Kwaliteit, maar we weten niet wat... Jawel, ik heb hem gewoon meegenomen. Oh, Hij loopt mij gewoon frikandel. achterna. Oh, Ja. gewoon een frikandel. Oh, ik denk het Is maakt ook het van... iets. Ja, nee, maar... Heb je al gegeten? Nee, nog niet. Oké, sluit aan. Ja, daarop. Nee, dat doen we te lang. Nee, maar nou ja, heel veel smakelijk eten en succes. Ik zal straks eens komen kijken hoe de Curry Up Gaan we valt. zeker doen. Hoe die valt. Ja. Veel kijk ook plezier. Ja, hoi. Hier staat geen. Oh, dat is natuurlijk, ik snap het. Dit is etenstijd en die lui zijn allemaal aan het eten nu. En dit is natuurlijk het toetje. Dadelijk staat hier een rie voor het ijs. Maar nee, nou. Hoi. Hey, kijk, ik zeg net, overal staan die rijen voor die, maar dit, ja, maar dit is natuurlijk het toetje. Het dessert. Dus die komen dadelijk allemaal, als die klaar zijn met eten, komen die Ja, hier. dat hoop ik. Dat mag ik hopen. Dus is het een live uitzending? Nee, of- nog ah, niet, oké. nog Ja, niet. dat mag ik inderdaad hopen. Hè, dat na de rij aan de warme voeding, dat het zeker. hier Nee, maar dat gaat hoor, ja. Eerst, Nu is het wel nog net te rustig. Dus, maar het is niet te koud, het is mooi weer voor een ijsje. voor ijs, absoluut. Ja, deze namiddag viel wel mee, maar... Oh, u bent op, Maar mijn u heeft ijs niks staat meer. achteraan. Wil je eentje proeven? Nee, hoeft niet. Nee, maar We hebben een speciale festival ijskoek Nee, met mojito sorbet, aardbei, nee, maar het viel me op dat er zo'n lange rij was. En alleen, ik denk, dat ook op. dus... Moet je zien hier, spelke, wie had dat ook alweer? Oh, dat wordt op televisie vroeger. Als ze dan de buis raakt, dan gaat volgens mij ten tuin af, of niet? Ongelooflijk. Kijk, dat was goed. Dus kijk hier bij Nijmegen zijn mevrouw Smeets. Of ja, veel mogen til zeggen. Ja, Veel zeker. mogen til zeggen. Oh, hier kijk hier, het spook van Pinkpop. Daar komt het spook van Pinkpop lang. Nou, nu wacht even, ik ben midden in een interview. Nu wacht even. Til, wie is het voor dich zo'n Pinkpop? Ja, een zoveel jaar, 47 jaar, moet ik Ja, toch maar- wel weten wie erin zit. Ja, dat snap ik, maar Ik dat... amuseer me altijd. Ik heb 40 jaar metgewerkt eigenlijk. Ja. En hoe de laatste jaren ben ik eigenlijk gewoon gezellig aanwezig en ik zie allemaal vrienden. En, ja, ik heb alleen maar een groot feestje. Ja, maar ik kan me dat herinneren, want ik heb vroeger voor de gewerkt. ja. Til is mijn baas geweest. Ja. En als er nu achterkomt op het podium, ja, dit is een reunie. Ja. Dus, Voor mij tenminste Ja, wel. Ik ja. zie allemaal bekenden Ja. en die is ieder jaar weer terug. Allemaal blij lui die of voor ons gewerkt hebben, of vrienden van ons zijn, gemeente, of weet ik wat. Maar ik ken ze allemaal. Ga weg, simpele, zellige weg. Maar maak ze die gewoon nog zorgen over dingen of flitsen het allemaal Jan over en het cirk. Ja, gaat alles aan Jan over, Ja. dat vertrouw ik wel. Ja, dat weet ik. Het enige wat me af en toe zorgen maakt is het weer natuurlijk. Maar ja, Het aan de andere weer, kant, ja. iedereen die heen komt en weet dat het eventueel kan gaan regenen, neemt toch aan dat ze zich wat hebben metgenomen. Hey, natuurlijk. chic.
Amuseer Ik dich. denk ook, hè. Maak je geen zorgen, dat werken we ook goed. Nee, maar we kunnen komen wel heen. Met die vriendinnen. Waar is dat eigenlijk? Waar maakt die Harry? Waar best aan het kijken? Waar zijn het? James Bay, hè. Waar? James Bay. James Bay. Dat is toch niet? Nee, ja, ben ik nu ouder? Die generatie best Ja, niet. volgens mij, ik ben 55, moet ik hem kennen? Eigenlijk wel. Oh, sorry, heeft hij ergens bij gespeeld? Is dat een beroemde? Nou nee, maar hij heeft gewoon zelf prachtige nummers gemaakt. Oh, shit, zijn het Maar sterk. dadelijk weer de Red Hot Chili Peppers werd Red Hot Chili Peppers en Major Lazer of Ja. de feestje? En heb zo'n zak bieden. Ik heb de zak aan en die houd ik ook aan. Die past niet meer, hè? Til amuseer dich, bedankt. Fijne Pinkpop. Hoi hoi. Oh, dit was een fijn weekend vanaf het Pinkpop Festival. Team Limburg, heerlijk bedankt. Wendy, heerlijk bedankt. Iedereen bedankt. En het gaat goed. Hoi! Ja, kijk dat bedoel ik. Hoi! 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 Bedankt. Hoi! Ja, dat krijg je ervan. Hoi! Hoi! Adie!